Heikant Kermis. Al jaren een traditie dat dit de laatste kermis is hier in de regio. Er worden diverse activiteiten georganiseerd voor jong en oud. En zowel binnen als buiten. En wij gaan eens kijken. Ik heb Jan Witte bij me. Jan, wat is jouw bestuursfunctie hier? Mijn bestuursfunctie voor het kermiscomité is als voorzitter. En we noemen het ook wel een beetje een seniorenclub. Want de meeste van ons clubje die zijn bijna pensioengerechtigd, zeg maar zo ongeveer. En we hebben gedacht met een man of 5, 6 de Heikantse kermis in stand te proberen houden. Omdat het steeds lastiger is. Dus 2 jaar geleden hebben we al de koppen bij elkaar gestoken om naast het kermisattracties die er steeds minder werden, ook wat andere activiteiten op Heikant te doen tijdens de kermis. Nou, daaruit voortvloeiend hebben we de Oud-Hollandse Spelen die we nu op het Kerkplein gaan organiseren, ingevoerd. Het was vorig jaar een probeersel, nu het tweede jaar hebben we nog wat grootsers uitgepakt. We hebben nu ook de dikke bandenwedstrijd erbij genomen voor de kinderen van Heikant en Sint-Jansteen. Nou, deze kermis die is best wel belangrijk voor zo'n kleine gemeenschap, begrijp ik. Ja, nee, dat klopt. Heikant is natuurlijk niet zo groot, 1100 inwoners. En uiteraard zijn er wel meerdere mensen die actief zijn op Heikant om dingen te organiseren. Maar goed, kermis is toch iets traditie en van oudsher. En we zouden het fijn vinden dat we dat in Heikant kunnen blijven behouden. En net als die kermiskramen die aan hier staan, jullie hebben ook iets voor de scholen dan gedaan? Ja, dat doen we uiteraard ook voor de scholen, zowel voor basisschool Ingelozenberg van Sint-Jansteen als van Heikant. Wordt gesponsord door Sint-Paul en door Brasserie du Commerce om kinderen van Heikant en Sint-Jansteen wat extra bonnetjes te geven. Zodat die weer kunnen benutten bij de kermismensen, kermisattracties. Ja, dat zouden ze wel leuk vinden, want als kind vind je dat gewoon leuk natuurlijk dat je gratis naar de kermis kunt. Wat is nou het leukste aan zo'n voorbereiding eigenlijk van zo'n evenement? Het leukste aan de voorbereiding begint eigenlijk al bij de evaluatie van het laatste kermis. Dat we in januari weer bij elkaar komen en even bespreken van nou, wat ging er nou goed en wat zouden we nou volgend jaar meer en beter zouden kunnen doen. En het leuke is dat we dat dan aan het eind van de middag doen met een glasje bier erbij. En vervolgens nieuwe ideeën verder gaan uitwerken. Dat is altijd gezellig. Hey, en hoeveel vrijwilligers zijn er hier eigenlijk bij betrokken? De vrijwilligers zijn denk ik een groep van 10 mensen. Kijk, ik heb nu mijn eigen schoonbroer en zus gevraagd als EHBO'er bij de dikke bandenwedstrijd. Je moet het maar even willen doen natuurlijk. En het is al jaren traditie dat in oktober dat de laatste kermis hier in Heikant is. Waarom in oktober? Het is altijd iets minder weer en ja, vroeg donker. Ja, ook dat heeft met het verleden te maken. De laatste kermis voor de kermisexploitanten was dus de kermis op Heikant. En dat is al sinds jaar en dag. Het is zelfs zo dat veel ouders nieuwe kleding gaan kopen, zeg maar, voor hun kinderen. Die ze dan tijdens de kermis aan mogen doen. En dat is altijd de laatste, de 4e zondag van oktober geweest. En dat blijft voorlopig zo. En inderdaad, helaas, de ene keer heb je mooi weer. En de andere keer, vorig jaar hebben we nog op het terras gezeten, niet voor de deur. En nu moesten we met een paraplu lopen. Ja. En wij gaan zo direct kijken naar boogschieten. Wat kunnen we daarvan verwachten? Nou, boogschieten is natuurlijk ook een mooie hobby, CQ Sport. Gedurende de kermis van Heikant wordt er vandaag, zaterdag, zondag, maandag ook op 2 prangen geschoten. En de bekende damesschieting op dinsdag. Dus wat dat betreft is het een hele week door heel weekend pijl- en boogschieten. Nou, ik wil jullie nog heel veel succes wensen. En vannacht, het is een uur langer slapen, dus de klok gaat terug. Dus je kunt wel de best doen, hè? Dat gaan we zeker doen en we gaan nog eentje extra op drinken. En we gaan er veel plezierige weekend van maken. Dankjewel. Jullie ook bedankt.
Heb je er een beetje zin in? Ja? En geef het niet dat het regent? Nee. En hoeveel kilometer heb je hoevend? Fiets je naar school? Of ga je te voet naar school? Fiets naar Engeloze Bergen. Oké, nou dan heb je al een stukje gefietst, hè? En jij, hoeveel kilometer heb jij hoevend? Niet zoveel. Oh, dat moet je wel doen, hè? Nou, ik fiets wel altijd met papa vanaf niet zo dichtbij, bij het bos, helemaal naar de Klinkse bossen. Oh, dat is wel een heel stuk, dan heb je al goed je best gedaan. En heb hij al veel hoevend? Nou, eigenlijk wel heel veel, maar ik weet niet echt hoeveel ik heb gedaan. Ik denk, ik weet het gewoon niet. Nee. En weet je hoeveel kilometer dat je nou moet fietsen? Nee? Het rondje? Dat weet ik niet. Rondje rond de school, hè? En niet de bocht afsnijden. Nee, hè? Gaan we niet doen, hè? Nee. Is succes, hè? Ik heb Fiek de Ridder bij me, gefeliciteerd. Jij hebt gewonnen. Dank u. Ja. Hoe vond je het? Goed. Ja. Het ging wel prima, hè? Je hebt wel een beetje regen onderweg gehad, maar het ging wel. Ja. Ja? Wie stond die autosupporter in onderweg? Mijn Pippi, mijn mama en mijn papa. Ja. En je fietst naar school, want jij hebt wel een hele mooie fiets, zie ik. Ja. Maar ik fiets niet veel naar school, ik hoef het nooit. Nee, hij hoeft het nooit en toch gewonnen. Ja. Ah, heel knap. Hè? Ga zo door, hè? Ja. Dankjewel. Graag gedaan. Hebben jullie net aan het werk gezien? Was het niet altijd raak, hè? Nee. Het valt altijd wel een beetje tegen, of vind ik. Normaal schiet u altijd de muur van de staande wip. Ja, dat vinden wij dan iets makkelijker toch wel. Dan heb je hier wel meer. Hier zit echt nog gericht op één veugelken, zou ik maar zeggen. En als je naar boven schiet, dan kun je een hele rits meenemen eigenlijk uit de Van Onderstad. Hè. Okay. En ja, we doen dit eigenlijk altijd alle jaren natuurlijk. Vanaf mijn schuurvader dan altijd. Bij schuurvader moesten we dan mee natuurlijk vroeger. Dan, met de vrouwen mee naar de Nijkant Kermis. En dan moesten we altijd gaan schieten natuurlijk. Je gaat schieten. Ja. En dan zijn we altijd blijven doen tot nu toe. Ja. En de ploegennaam? Stien 85. Dat is dan van de vereniging. Ze noemen ons altijd op de staande web. Want we hebben een clubje mensen. En die zijn ontstaan dan in 1985. Ah ja, dat is niet de gemiddelde leeftijd. Nee. Nee. Die wil me wel halen. Ja, die wil me wel halen, 85. En om dan nog kunnen schieten, dan zou je molschuur zijn natuurlijk. Uit hoeveel man bestaat zo'n ploegsken? Oh, nee, dat is altijd verschillend. Hè. Bij ons is, ja, dat kan van 2 tot 30, 40 bij wijze van spreken. Man. Ja. En is dat nou echt een cafésport? Of, ja? Ja, wij vinden wel. Ja, ja toch, hè, want ja, het gaat eigenlijk om de lol en het vertier. Pintje drinken, kaarten en af en toe schieten. Ja. Nou, wat willen de mensen nog meer? Hè? En vandaag, van hoe laat tot hoe laat is dat? Van 6:30 tot 6:30 is schieten. En daarna is het nog een beetje uitleggen. Hè? Ja, de derde helft ook. Ja, dat is net als bij de voetbal. Hè? Ja. Die hebben wij hier ook, ja. Maar van de week is toch nog schieten hier? Ja, het is hier nog 4. Nee, dit is nog gemaakt in de warande, zeg ik altijd. Hè? In het Heiken. En maandag bij alle twee, Heiken en hier. En dinsdag een stukje hier. Ah ja.
En dan is het vrouwenschieting eigenlijk. Ja. Oké. Ja. Ja, die mogen ook meedoen. Ja, dat is eigenlijk een vrouwendag. Dan blijven de mannen eigenlijk wat thuis, geloof ik. Ja? We mogen ze wel gaan halen dan, hè. De derde helft. Alleen nog veel succes, hè? Allee, doei. Heikant heeft het weer gezellig voor elkaar. 4 dagen vermaak en dat kunnen ze wel hier. Vele vrijwilligers hebben heel wat tijd gestoken om dit leuke evenement voor elkaar te krijgen. Het is weer voor herhaling vatbaar.